feest vast. Namelijk Johan Bottelier. Het is koud buiten. Ik neem u mee de winter in. Op zoek naar de zomer. Jan, mijn wekker is kapot. Dus jij moet me helpen. Wat ga je vertellen waarom? Nachtgedicht. Ik stap met een klap in de wakkere wereld en breek uit de ruimte met strekkende armen. De ochtend zit boordevol rijke gedachten, in stilte voorbijschietend sneller dan licht. Ik schep om mij heen, vul wat netjes voor straks. Inhaleer diep de morgen, groet de aarde die wacht. Rek uit naar de zon en mijn ogen slaan dicht. Mijn wekker in slaap, dag gestart. Nacht gedicht. Wit. In wit kraakt alles anders. Kort. Een vogelspoor plat en vers vertrapt. Een spoor van wolkjes adem. Zwijgend kristal lost op in zacht gekraak. Teer is de dag. En ongebroken. Om lief te hebben. Te verwarmen, te helen. Vriezend. Mijn frisse neus ademt in en uit, druipt lichaamsvocht door lichtbehaard kippenvel en ruikt een beetje. Deze nacht is koel. De volle sikkel tussen 5 miljard sterren, mijn wolkjespoor in krakend gras. Veel witheid straalt mijn schaduw door en stil tussen de stappen hoor ik iets ritsel. Organismen, weggedoken zonder winterjas, of ik niet slaap op dit moment van koud genot. Water. Poëzie is als het water. Het water las het leven in. Haar woordenvloed, het steeg ongrijpbaar, drong zich op. Haar natte kracht en in de wodderschoonheid van haar vorm trok alle adem weg. Het hart, de keel klotst haar geluk. Ze klinkt zoals het woord zich schrijft. Te blij naïef. Een druppel stuitend in een golf, een schilderij met niets dan diepte. Wat daar ook uit boven drijft, begrijp het niet. Geloof ook niemand die met taal de kluwe wordt en dichters meet. De poëzie is waterpest. Je rent hard weg, het pakt je toch zo vroeg of laat, hoog in de nok, als het zich hechtend, pompend en verzuipend, hand in hand jou overgeeft, met jou verdrinkt, naar laatste woorden zoekt. Drie haiku. Ochtendgeluiden. Fijne webben van een dauw. Een blaffende hond. Zo oneindig. Maar het begin van de zee ligt hier voor mijn voeten. Een eeuwige ruis. Schuimkoppen die hier voor het eerst komen kijken. Hoogzwanger. Zie. De zin ontrafelt een letterreeks. Een sprakeloos geluk, gebroken helix van oneindigheid die stil en zacht uit elkaar wordt geklauwd. Geklik. Een wonder, dat ik door toeval letters zie en klanken bind, totdat een woord, hernield en ongesproken, al mijn vliezen breekt. Het gaat warmer worden. Raak. De inslag van jouw afdruk op zijn kop. De vlammen uit mijn hersenpan, mijn hart, mijn netvlies klappert, vleugels roze, draait en stottert letters als jouw geur passeert, vertraagt tot stilstand als je blikt, heel even maar en glimlacht, met de snelheid van gedicht. Zo.
deze wens daaruit voor. Bereikbaar. Kort, onverwacht op straat. Je lach passeert de hoek om.